Beste mensen, alle jaren van harte welkom in deze Frieske vesper van de jong. De mensen hier in het Sjerken en zelfs de mensen thuis. Onze vervanger van de jong is Luwe Westra. Hij is nog onderwijs, dus hij komt aanst als het goed is. Peter van der Zwaag is er al wel en hij bespeelt het wargelwer. Muziek van de jong is van Theo Boelens op de dwarsfluit. En de vadracht van de jong is van Martha de Boer. Dan steek ik nou eerst de kerstnoer. En dan wees ik je maar al jaren uit naam van de commissie een zegende vespertaal.
Dan spreken we mooi maar de openingswoorden uit. Uw helper is de Heere. En hier de makke had. O God, sjuch nou eens om. Let us Heer, jouw leefde zien. O Heer, jij us gebed.
Oer de oorgoden van het land, die hege machten, dat ik mij al heel onverslingeren hier, sis ik, bij die ten oren God nijrinnen, zal het leien onwinnen. Maar mijn handen zal ik haar geen offers brengen. Haar namen zal ik net eens op mijn lippen nemen. En mijn binnenste jubelt. Ik, mijn lichaam, zal veilig wenje. Want jou litte mijn lippen net on het deerderiek oer. Jou litte jou vertrouweling de ongroen net zien. Jou leren mij het lippenspaard. Een oervloed van vreugde is deun bij jou. Leeflijkens in jouw rechterhand. Voor altijd.
Uws helper is de Heere. Dan hemel dien. Neem je net kwijt dat ik Marcello in lang let door Noord Helly. God, die kan zien op meer als een manier. Soms is zijn blik vol liefde. En soms we wie bang van zijn griemen. Maar de laatste zin uit het evangelie, die we dadelijk jaren zullen, die is wel heel cru. Sa zeggen wij God liever net. Ik weet net of het een triest is. Maar God heeft dit net betocht. Jezus neemt een voorbeeld. Een voorbeeld dat hem afspelen in zijn eigen tijd. Uit de actualiteit. Dat uit blikken tot hoe gevaarlijk het is om je in een ietske machthebber te verzetten. En toch, als het al zo gevaarlijk is om je in een ietske koning te verzetten, zoen wie dan het heel goed nadenken moeten. Voordat wij Jezus, voordat wij hem het koningschap ontstrijden. Want deze snijn vertelt us, hij komt waarom. Mij de weergiet. Als hij waarom komt, wat verwacht dat hij dan al van us? In het voorbeeld van Jezus bin het goudstikken. En hij zei, Jim hebben alle jaren goud in handen. De ene meer, de oren minder. Maar zelfs een lietsbitsie is genoeg. Wat is het goud dat God u jouwt? Het geloof. De geest. De kracht van God die uw leven in handen neemt. En de vraag is, hebben wij die kracht, die geest, de rond te doen? Of hebben we hem bij wijze van spreken? Zat het in het eerste wel meer gebeurde? Verstoppen in een flessen, in een olielampen, in een doek,
waar wil de geest erom te hebben? Ik denk, in uw binnenst. Hij begint als een stem in het, een brauw in de nacht. Een gevoel dat spanning oproept. Omdat we weten, dat we hem volgen, komen we op paden die we zelfs net uitzocht hebben. Spanning, maar ook verwachting. Omdat we vieren dat die paden naar vreugde vieren, die het oors nergens te vinden is. Die het naar de geest harket. Ze jubeli in zijn minst. En vindt de wissigheid. Dat God jou net onder Dederik oerlit. Spanning en verwachting. Vaak wint de spanning. Vaak wordt er net naar de geest harken. Bloot de geest verstoppen. Maar die het één keer ontwat. En doch handel maar het goud dat God us jouwt. Die ken de winst nooit weer aangenomen worden. Die winst is het enigste dat de koning azen zieket. Die hem een bewieske vrucht janken van zijn eigen geest, die zal hem zien. Die zal hem zien. Mooi vreugde. Ik lees je voor uit het evangelie van Lucas, hoofdstuk 19, vers 11 en 27. Gelijkenis van de 10 goudstikken. Hij joeg zijn tijgerders er nog een gelijkenis oerhinnen, want hij wie dichter bij Jeruzalem komen en ze tochten dan dat Gods rijk nou voortdaliks komen zou. Hij zei daarom, een man van heeg kom ouw, reisge naar een 4 laan, om daar voor hemzelf de koninklijke waardigheid te krijgen. Daarna zou er weer omkomen. Hij raap 10 van zijn vijanden bij hem, joeg haar elk een goudstuk en zei, doch der zaken mij, zolang ik voort ben. Zijn landsleur likwijls haten hem en stuurden hem een delegatie achterna met het boodschap: wij willen net dat hij uw koning wordt. Maar hij kreeg de koninklijke waardigheid al en liet, doet er waarom kwam, de vijanden roepen die er jildjoen hier. Hij woer van elk witte wat er daarmee uit de wijs zet hier. De eerste kwam en zei, Heer, jouw goudstuk had het 10 bijmaken. Tjen hem zei er, mooi zo, beste vriend. Omdat je trouw west hast in het liedse, zist het beheer krijgen uit 10 sterren. Toen kwam de tweede en zei, jouw goudstuk, Heer, had er 4 bij maken. Tjen hem zei er,
En do zist steen oer 5 steden. Doe kwam de tredde en zei, Heer, hier is jouw goudstuk weer. Ik heb het opburgen in een doek. Ik wie altijd al bang van jou, om jou een hudden in binnen. Jou nemen wat jou net uitzet hebben, en jou hel je in wat jou net sjedde hebben. Zin hem zei er, maar die eigen woorden spreek ik een oordeel oer die uit, feind van neer, dat is de beste. Thou wistest dat ik een hut man ben, dat ik neem wat ik net uitzet heb, en dat ik inhelje wat ik net sjedde heb. Nou, waarom hast dat yield van mij net op een bank zet? Dan hie ik dat, doet ik thuis kwam, mijn rente opvregen. En het zijn de omstanders, zei er, neem hem dat goudstuk au, en jou het de man met de 10 goudstikken. Ze zeiden zien hem, Heer, hij had al 10. Toen zei er zijn harren, elk die het had, zal meer krijgen. En iemand die het net had, zal ik nog aannomen worden wat er had. Maar die vijanden van mij, die net woen dat ik haar koning worden zou, breng die hier hinnen en stek ze voor mijn eigen deeën. Van vierde lezing.
Sissen is niet van Fedde Schurer. 100 keer had de Heer mij zijn opdracht doen. Werk je goed, nou is goed, op mijn ekergroen. Ik zei wel, Heer, dat komt klaar, ik zal er oer te zet. Maar de rest lei mij het best en ik die het net. Giet me oer, zei mijn broer, ik heb mijn handen vol. Maar zien het meende het net en hij die het wil. In het licht van Gods rijk krijg ik ongelijk. Dief en sloor gaan mij voor in het koninkrijk. Wat men zei telt net mij, twit wees nog zo schoon. God besjocht wat men docht, daar komt het op aan.
Laat us dan bidden. Lieve Heere, wij danken jou voor het boodschap dat jou komen. Dat jou komen als koning. Koning van ons alle jaren. En dat wij al die tijd, dat het saffier nog net is, stikjes goud van jouw geest in handen hebben. En wij willen bidden voor alle mensen die met lege handen stelen, te wacht zien dat jou als koning komen. Daarom roepen wij. Wij bidden voor alle mensen die de hopen voortslaan is. De hopen die het vestigen weer op mensen en op een vrouw. Daarom roepen wij. Wij bidden jou voor alle mensen die tiedigen dat één keer het verstaan onder macht komt en alle keren weer teleurgesteld worden. Daarom roepen wij. Wij bidden jou voor alle mensen die het net meer schuggen naar de dag van morgen. Omdat ze aan de dag van Jood de handen vol hebben. Daarom roepen wij. Voor alle mensen bidden wij, die het leven dicht zit, het bestaan kromboegt, toch onrecht en misbruik. Alle mensen die geen enkele ruimte binnen in haar of om haar heen vielen. Daarom roepen wij. Wij bidden jou voor de mensen die het haast net meer verder kennen. De mensen waar ze leven en beweegt in het skaat van ziekte of deer.
De mensen die een verdriet meedragen in haar lichaam of in haar ziel. De mensen van wat elke stap, elke dag zeer docht. De mensen die het paard bjuster binnen, door eigen of orenschuld. De mensen die geen plak vinden kennen in de mierskip. En de mensen die het misschien wel in geen enkele mierskip passen. En in de stilte van uw het nemen wij van jou de namen en de gezichten die het u bewegen. En wij bidden jou dat wij jouw geest net verachten, maar leren dat die de enigste is, die u door het komende oordeel heen helpt. Dat wij op de momenten dat wij kiezen moeten, die ene stem volgen die uw eigen net is, in uw lieden litten tot het eerste van alle krachten. Daarom bidden wij mij noer, zodat Jezus het u leert het.
En zo mooi wie verder gaan. In vreugde en verwachting. Omdat wij dragers binnen. Omdat wij droegen binnen. Tot de zijde van de Allerheerste. Ja, de genade van uw Heer Jezus Christus is in bloot mij us alle jaren.